Hallo sappiglimmertjes van Justice Perkament, dus welkom bij een gloednieuwe video op ons kanaal. Het is weer tijd voor de top 10 soundtracks en deze keer gaan we het van de legendarische Wii game Mario Galaxy doen. Het is niet zo goed als Mario Sunshine, maar wel heel erg goed, dus het is ietsje minder goed. Snap je nu? Oké, ik wil u alvast vragen om jullie top 10 in de reacties te zetten als jullie het niet eens zijn met mijn top 10. En dan gaan we gauw beginnen aan de top 10 soundtracks van Super Mario Galaxy. Op nummer 10 staat Rosalina in the Observatory. Nummer 3. Er zijn namelijk drie verschillende versies van deze en daarvan vind ik nummer 3 het vetst. Dit is in de hub, in de observatorium op het Nederlands gezegd. En ik vind het een rustgevend liedje, geen stress, je kan rustig rondlopen, leveltje uitkiezen. Dus ik vond dit wel lekker om naar te luisteren, vandaar dat deze op nummer 10 staat. Op nummer 9 staat Ice Mario. In Super Mario Galaxy is het zo dat als je een item pakt, mag je hem niet de hele tijd gebruiken, maar voor maar een korte periode. Met Ice Mario kan je namelijk op ijs lopen en kan je ijsballetjes schieten. Ik vind dit een coole functie, alleen is het zo dat je hem dus maar tijdelijk hebt. En dan maakt het je spannend, zeg maar, voor wanneer het is afgelopen. Ik vind het altijd wel leuk dat ze daar een muziekje bij hebben bedacht, dus vandaar dat deze op nummer 9 staat. Op nummer 8 staat Aquatic Race. Heel vaak als Justin en ik samen Mario Galaxy spelen, dan doet hij eigenlijk alles en ik doe een paar leveltjes die hij kut vindt. Zo is dat het rollen op die bal en dit level, dat je moet racen op die manta in het water. Dat vindt hij ook altijd kut, dus die mag ik altijd doen. Ik vind het altijd een leuk liedje. Ik vind het altijd een leuk level om te spelen, dus daarom dat ik dit liedje ook leuk vind. Op nummer 7 staat Purple Comet. Natuurlijk zijn de comets een hele grote factor in de Super Mario Galaxy series. Dat zijn gewoon levels die je dan opnieuw moet doen om bijvoorbeeld de Purple Comet, wanneer je Purple Coins 100 moet halen. En daar zitten sommige zulke moeilijke levels bij en je krijgt zulke stress van de levels dat dit liedje altijd heel erg in je hoofd blijft zitten. Omdat je dat elke keer opnieuw hoort, omdat het maar niet lukt om dat level te halen. Ik vind het cool, dus vandaar deze op nummer 7. Op nummer 6 staat Honeyhive Galaxy. Honeyhive Galaxy is een van de eerste galaxies in de game. En het is niet zozeer een leuke galaxy om te spelen, maar ik vind het wel altijd een lekker liedje om naar te luisteren. Een beetje cartoony. Ik vind het wel een grappig effect geven aan dit level. Op nummer 5 staat Flying Mario. Op een gegeven moment krijg je een power-up, dat heet dus Flying Mario, waardoor je kan vliegen met Mario, wat voorspelbaar. Ik vind dat ze veel te weinig gebruik hebben gemaakt van deze functie in de game. Ik vind het namelijk heel vet bedacht. Er is één level dat je daar ook coins mee moet gaan verzamelen. Ik vind het een heel leuk level om te spelen. Alleen vind ik dat ze er dus te weinig gebruik van hebben gemaakt. Het liedje daarentegen is heel erg leuk. Op nummer 4 staat Gusty Garden Galaxy. Nu heeft natuurlijk Mario Galaxy heel veel verschillende planeten waar je op kan gaan om levels te halen. Alleen elke planeet heeft dus zo zijn eigen muziekje. Ik vind dat dit bijvoorbeeld weer een heel goed muziekje is voor een planeet, ook voor wat het uitstraalt. Dus vandaar deze op nummer 4. Op nummer 3 staat Attack of the Airships. Ik vind dit een heel leuk liedje omdat het echt het gevoel geeft alsof je
onder attack staat. Alsof je zeg maar omsingeld wordt met gevaarlijke dingen. En dat is natuurlijk ook zo. Ik vind dit spannend en ja, een leuk effect aan de game geven. Op nummer 2 staat Enter the Galaxy. Dit is echt, nou bijna, omdat hij natuurlijk op nummer 2 staat, het leukste liedje van de game. Ik vind echt, ik heb echt het gevoel alsof je aan iets heel groots begint. Aan een hele lange galaxy die je helemaal moet gaan completen. En ik vind dat dit liedje dat zo goed uitstraalt, dat hij daarom wel een plaats op nummer 2 verdient. Op nummer 1 Beach Ball Galaxy. Ik vind dit liedje zo nice om naar te luisteren. Het is gewoon zo vrolijk. En de levels in dit, deze galaxy zijn ook heel erg leuk. Onder water zit iets dat je op schilden kan en daardoor snelheid maakt. Ik vind dit echt een hele leuke galaxy ook om te spelen. Dus vandaar dat we deze hebben gekozen op nummer 1. Ik wil jullie bedanken voor het kijken van naar weer een nieuwe aflevering van de Top 10 Soundtracks. Ik vond het leuk om deze te maken. Wellicht dat er ook ooit eentje komt voor Super Mario Galaxy 2. Dat gaan we zien. Ik wil jullie bedanken voor het kijken van deze aflevering. Adios, amigos.